We zijn hier in het kantoor van Kleuren Architecten, zeg maar. Het is eigenlijk op de rand van de Akker, een dorp in Bilze. Eigenlijk op een korte afstand van waar wij wonen. En dat is een beetje ook, dat was het interessante aan de plek, maar ook dat het een specifieke plek was waar eigenlijk een moeilijk perceel was. Wat een beetje een uitdaging was om daar een volwaardig programma op te krijgen. En we hebben dat ook moeten in overleg doen met de mensen van stedenbouw en zo, dat dat een haalbare kaart was en dat dat inderdaad op dit perceel mogelijk was. De voorgevel die is ongeveer een voordeur breed. Dus dat heeft gewoon met de contour van het perceel te maken. Natuurlijk kan je begrijpen dat die 95% van mensen niet geïnteresseerd zijn om zoiets te bouwen. Dus vandaar dat dat voor ons ook een uitdaging was. Maar het voordeel is dat we aan de achterzijde met het grote glasraam van 70 vierkante meter is pal op het noorden georiënteerd. Wat natuurlijk voor een kantoor heel interessant is. Dat je het noorderlicht hebt en dat je voor de verder rest ook geen invloeden hebt van de zon. Zij het natuurlijk aan de voorkant heb je wat licht nodig en de zijkant wat uitzicht, maar voor de verder rest is alles georiënteerd naar achter toe. Het concept is het reliëf dat er was. Dus het is inderdaad een enorm niveauverschil van de straat tot de achterzijde. En we hebben er ook voor gekozen om niks aan dat reliëf te doen. We hebben dus gewoon dat gebouwtje in het reliëf geplaatst, vandaar de brug ook naar de straat. En onder op het gelijkvloers kom je dan op het bestaande niveau uit. En de helling zijdelings is ook behouden, dus in die zin hebben we eigenlijk aan... Het gewoon in het weiland gezet. In het weiland gezet, ja. Het is een stalen skelet met daartegen geïsoleerde betonnen panelen, sandwichpanelen noemen ze dat. Eigenlijk zijn er twee betonnen schijven die geknikt zijn, achter een heel groot raam voor een heel smal hoograam en een centrale cel. En een centrale cel, en wat dus echt alles in zit. Dus van sanitair tot een liftkoker, nog geen lift, maar een liftkoker voor de toekomst. Het is een industrievorm of een industriële vorm van bouw, wat het natuurlijk ergens goedkoper maakt natuurlijk, wat het ook sneller doet gaan, maar ook in de sfeer van atelier zijn, denk ik wel dat dat past. Acht appartementen zijn we aan het ontwerpen. Momenteel bezig met een gevelstudie. Maar het voorontwerp staat nog niet op punt hoor. Een vriend van ons zei, en dat vond ik heel mooi verwoord eigenlijk, het teken dat uw kinderen hetzelfde gaan doen als jullie doen, dat is eigenlijk een teken dat ze dat vak hebben zien uitvoeren met liefde. Dus dat je hun de liefde voor architectuur bijgebracht. En dat vond ik eigenlijk... Dat gaf mij een heel goed gevoel. Ik dacht, ja, dat is dan... Misschien is het dat. Misschien is het dat. Op het moment dat ik een potlood kon vasthouden, ben ik eigenlijk beginnen tekenen. Mijn vader heeft mij al heel vroeg perspectief geleerd, van daaruit is het een beetje gegroeid. En toen automatisch, hogeschool, ondertussen universiteit, architectuur afgestudeerd. Bij mij is het heel anders gegaan. Ik heb eerst nog een jaar informatica gedaan en bij mij was die microbe eigenlijk niet zo van begins af aan. Ik was meer geïnteresseerd in computers, maar dat was dan uiteindelijk toch niks geworden. Maar dat helpt u nu wel, want nu zit je uiteraard goed in de computeraspecten van het vak ook. En dat vult mij wel aan, want daar ben ik minder goed in. Dat belooft wel voor in de toekomst een goede samenwerking, denk ik. Dat over die groenplaats daar in Antwerpen, dat gebruik van het groen op de groenplaats, hoe zit dat precies? En dat gaf in eerste instantie, toen ze alle twee daarvoor kozen, zo van oei. Maar nu krijg ik daar een gerust gevoel bij, omdat ik weet dat ze ervoor gaan, dat ze ervoor zullen gaan. En het is
aan hun nu. Hè. Het is de volgende generatie en zij zullen dat niet op dezelfde manier doen dan dat wij dat gedaan hebben. Dat moet ook niet. Maar ik heb er wel vertrouwen in dat zij hun weg daarin vinden. Ik heb wel de ambitie om die visie wat uit te breiden, maar hij is toch nog wel een beetje de kapitein van het schip. En wij aanvaarden natuurlijk wat zijn visie is. En ik krijg mijn verantwoordelijkheid, ik mag mee ontwerpen, maar hij is toch nog steeds de leermeester. Je zou eigenlijk kunnen zeggen dat de activiteit van kleurenarchitecten is eigenlijk stedenbouw, wat op de bovenste verdieping gebeurt. Architectuur is deze verdieping en beneden is het vrije werk. Dat is, laat ik zeggen, werk zonder een opdrachtgever. Het is een concept waar van alles mee mogelijk is. Hè. Straks kan er ofwel een volledige woning van gemaakt worden, ofwel kan er deels gewoond worden en deels nog altijd atelier of kantoor. Ik denk dat er toch geen mooiere setting bestaat om creatief te zijn. Het is heel licht, heel veel. Ja, het is een frisse kijk, het is een mooi uitzicht. Ik werk hier heel graag.